Hier, Pyro Channel. Goeie verjaardag, kerel. Dus, ja toch? Priebunnetje, hebben we niet. Dus, kijken we allebei tegelijk in. Oh, zet een knaltje in de andere kant. Ja, ja toch? Ik hoop dat je aansteken blijft doen. Ja, ja. Oké, gefeliciteerd Pik. Ja. Ik wist wel dat die andere uitging. Laat maar verleggen man. Laat maar even leggen. Het fonteintje zo. Ja. Die gaan we zo even goed maken. Kom goed. Ja, zo even goed. Kom. Ja, ja. Oké. Zeilbouw. Hij is een prieburn, kijk uit hè. Komt hij niet eruit? Ja. Titanium. Draadje. Ja, wacht hè. Voor die draadje. Ja, tuurlijk. Nou, doe kut. Ja. Nou, zullen we nog los gaan. Nou, Remke, deel 2. Hallo. Kut hè. Gefeliciteerd maat. Later. Penis. Hoi.